Welkom terug. Tijd voor Zeeland de Week. Het belangrijkste nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Kijk mee naar alle dagen van die afgelopen week. TBS met dwangverpleging. Dat is maandag het vonnis van de rechtbank voor de 36-jarige Middelburger die Henk Sijsau uit Biggenkerken om het leven bracht. De man is ook veroordeeld voor poging tot moord op zijn ex. Het plan van de verdachte om zijn ex-vrouw en familieleden van haar om het leven te brengen begint op zondag 12 september, na het horen van een kerkdienst. De preek grijpt de man, die volgens zijn geloof niet mag scheiden, erg aan. En hij betrekt de bijbelteksten die worden voorgedragen op zijn eigen situatie. De volgende dag gaat hij naar de woning van zijn schoonouders in Biggenkerken, waar ook zijn ex verblijft. Er staan 7 mensen op zijn lijst die gedood moeten worden. Zijn ex, schoonouders, schoonzus en haar 3 kinderen. Hij brengt zijn schoonvader, Henk Sijsau, met 42 messteken om het leven. Zijn ex-partner weet naar de badkamer te vluchten en belt vanuit daar de politie. Zo blijven nog meer slachtoffers gespaard. De dader is volledig ontoerekeningsvatbaar verklaard. Hij heeft allerlei stoornissen, zoals narcistische trekken, borderline en autisme. En daardoor kon de rechtbank geen celstraf opleggen, alleen TBS met dwangverpleging. Hij heeft een plan gemaakt om een bepaald doel te bereiken. En hij heeft daar bewust over nagedacht. Maar dat doel om slachtoffers te maken, dat komt voort uit stoornissen, geestelijke stoornissen die hij had. Hij had geen keuzevrijheid meer. Dat zeggen de deskundigen, dat zegt het Openbaar Ministerie en dat zegt ook de rechtbank. Dus deze verdachte is niet verantwoordelijk te houden in strafrechtelijke zin voor wat hij heeft gedaan. De 5 grootste Zeeuwse musea zijn door de provincie benoemd tot Provinciaal Themamuseum. De 5 musea willen al een aantal jaren hun krachten bundelen en met het nieuwe predicaat kunnen ze nieuwe stappen zetten om het verhaal van Zeeland nog beter te gaan vertellen. Dit zijn ze. Het Zeeuws Museum in Middelburg, het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk, het Zeeuws Maritiem Museum in Vlissingen, het Bevrijdingsmuseum Zeeland in Nieuwdorp en het Industrieel Museum Zeeland in Sas van Gent. Deze 5 musea zijn benoemd tot Provinciaal Themamuseum en daar zijn ze erg blij mee. Zeer trots. Ik ben daar heel erg blij mee dat de provincie dat etiket erop heeft geplakt. Omdat we gezamenlijk als die 5 musea eigenlijk het DNA van Zeeland ook verwoorden. De bommen die maandag zijn opgegraven bij de Oesterdam zijn dinsdagmiddag tot ontploffing gebracht op het strand bij Vrouwenpolder. 2, 1... De 2 500-ponders zijn gevonden tijdens detectiewerkzaamheden voor de aanleg van een zonnepark bij Rilland. Het al jaren leegstaande verzorgingshuis Vredelust in Ierseke is toch niet geschikt voor de opvang van Oekraïners. Na een grondige inspectie blijkt het pand onherstelbaar beschadigd. Het pand is in de loop der jaren meerdere keren doelwit geweest van vernielingen en diefstal. Raadslid Andries Jumelet, die met het idee kwam om Oekraïners daar in het pand op te vangen, is teleurgesteld. Ik had het niet verwacht. Het is ook verschrikkelijk jammer. En als je die foto's gezien hebt, ik wist het natuurlijk ook niet, maar ik zag die foto's gisteren. Het is helemaal gestript van binnen. Dus alles is kapot. Dus ja, inderdaad, ik snap het. Het is afgekeurd. En dat hadden we niet verwacht. Inmiddels staat het voormalige verzorgingshuis op de nominatie voor sloop, om plaats te maken voor nieuwe woningen. Een bijzondere verhuizing in Hulst. 2 schilderijen uit de 16e eeuw zijn verhuisd vanuit het gemeentehuis naar Museum Hulst, een paar straten verderop. Met uiterste voorzichtigheid werden het gezicht op Hulst en Mozes en de wetstafelen ingepakt en vervoerd naar een nieuw onderkomen. Er zijn speciale frames voor en dan pakken ze die in en dan gaan die zo op de verhuiswagen. Want met zulke waardevolle schilderijen moet je natuurlijk heel goed omgaan. En daar moet je heel voorzichtig mee zijn, want ik wil daar straks de mensen die goed kunnen zien in het nieuwe museum. En de werken zijn over een paar maanden weer voor iedereen te zien als het Museum Hulst weer open gaat. Fabio Jacobsen, Dylan Groenewegen en Alexander Christophe, de snelste sprinters, stonden afgelopen woensdag in Terneuzen aan de start bij de 110e Scheldeprijs. Vorig jaar mocht er geen publiek komen kijken, woensdag weer wel. Enige Zeeuw aan het vertrek, eerstejaarsprof Jochem Kerkhaert uit Schoondijken.
Voor mij is het natuurlijk een thuiswedstrijd. Voor mij is het maar 20 minuutjes rijden, dus ik kon mezelf gewoon lekker thuis voorbereiden op deze koers. Dus dat was wel heel relaxed. Kerkaert heeft het afgelopen jaar veel pech gehad. Hij brak zijn bekken en sleutelbeen. Maar de afgelopen weken gaat het beter. En woensdag wilde hij vooral ervaring opdoen en genieten. Ik heb er natuurlijk altijd al van gedroomd om aan dit soort koersen mee te doen. En je ziet al die mannen natuurlijk altijd rijden op tv. En nu rijden er dan zelf tussen. En dan ook nog in eigen provincie. Dus ja, dat is super gaaf om te doen. Om 1:15 gingen Kerkaert en de overige 136 renners vanuit Terneuzen op de pedalen. Voor bijna 70 kilometer door het Zeeuwse land. Dat wordt proppen deze zomer. Kitesurfscholen in Zeeland maken zich zorgen. De afgelopen 2 jaar zagen zij het aantal kitesurfers verdubbelen, terwijl er geen plekken om te kitesurfen bij zijn gekomen. En dat kan vooral in het toeristenseizoen tot problemen leiden. Niet alleen voor kitesurfers trouwens. Zodra het seizoen weer begint, dan zien we inderdaad dat de zwemmers en kitesurfers dat in één gebied toch wel vrij krap gaat worden. Zeeland kent een 10-tal plekken die zijn aangewezen waar kitesurfers het hele jaar hun sport mogen beoefenen. Daarnaast mag er een deel van het jaar in Ouwerkerk en ten noorden van de Grevelingendam gekitesurfd worden. Langs de Walcherse kust geldt een verbod. Datzelfde geldt voor Rilland. Vrouwenpolder is zo'n aangewezen plek waar tijdens het seizoen de ruimte begint te dringen. Het ligt aan de windrichting hoeveel we van dit strand kunnen gebruiken. Het probleem is het grootst op het moment dat de wind aanlandig draait. Dus dat die recht het strand op komt. Dan zitten wij met onze sport op een mooi strookje langs het strand. Maar iedereen zit in hetzelfde strookje. Daarom heeft deze kitesurfschoolhouder een wens. Toch meer ruimte geven aan de sporters in dit geval. Dus gewoon gebieden waarvan misschien nu gezegd wordt, ja, dat moeten we nog heel erg onderzoeken. Het gewoon op die plekken toe gaan laten. Bij de digitale aanval vorige week op onder andere woningcorporatie Lesco in Vlissingen zijn gegevens van huurders gestolen. Van een klein aantal maar, zegt Lesco, maar de corporatie weet niet van wie en wat ermee is gebeurd. Inmiddels is wel duidelijk dat een hackerscollectief uit Rusland achter de aanval zit. Dat eiste losgeld, maar Lesco en de 7 andere getroffen woningcorporaties hebben besloten om dat niet te betalen. 1 april verloor Alva zijn bril, oftewel Den Briel, aprilletje 6, verloor Alva zijn fles, Vlissingen. Deze week was het precies 450 jaar geleden dat Vlissingen in de 80-jarige oorlog werd bevrijd. Ja, welke sporen zijn er eigenlijk nog van deze roemruchte dag in de Vlissingse geschiedenis? Nou, eigenlijk heel weinig. Want de 4,5 eeuw sindsdien is Vlissingen heel erg veranderd. Maar hier, deze plek is toch wel een belangrijke plek geweest wat verbonden is aan de opstand in 1572. Dit is een herdenkingssteen van Don Pacheco. En zijn naam is heel erg verbonden aan de opstand hier in Vlissingen. Want hij arriveerde namelijk enkele dagen na 6 april, niets vermoedend in Vlissingen. Hij was gestuurd door de beruchte generaal Alva, maar hij wist niet dat de stad al was overgegaan in de handen van de watergeuzen. Dus hij kwam hier in Vlissingen en werd prompt gevangen genomen. De Vlissingers moesten niets meer hebben van de Spanjaarden. 6 jaar lang hadden ze honger geleden, omdat al het eten op gezag van Alva naar de Spaanse troepen ging. Op 6 april nam de bevolking het heft in eigen handen. Ze wachten niet op de watergeuzen die zojuist Den Briel hadden bevrijd, maar begonnen zelf te vechten. Een moedige zet, volgens Van Gent. Het idee dat je als volk strijdt voor je vrijheid, dat is eigenlijk nog heel actueel. En het is ook heel goed om te realiseren dat wij hier in Nederland ook eens deze strijd hebben moeten voeren. Kapitein Don Pacheco zat uiteindelijk een maand gevangen in het gebouw waar nu reptielenhuis Iguana zit. Hij werd opgehangen op het Bellamypark. Op die plek ligt nog een gedenksteen. Maar het enige wat nog echt uit die tijd stamt is de helm van Don Pacheco. Die maakt nu deel uit van een expositie in het Zeeuws Museum, zodat iedereen het verhaal van de Vlissingse opstand kan leren kennen. Deze botsing tussen 2 schepen in de Westsluis in Terneuzen zorgde ervoor dat de scheepvaart op het kanaal van Gent naar Terneuzen lange tijd stil lag. Het voorste schip knalde door de botsing tegen de sluisdeur en die kon daardoor niet meer open. Met man en macht is hier vandaag aan de Westsluis gewerkt om zo snel mogelijk weer toegankelijk te maken voor de scheepvaart. En dat is gelukt, maar wel met een tijdelijke oplossing. De Westsluis heeft namelijk 5 sluisdeuren en moet het de komende tijd met eentje minder doen.
Dat is een niet wenselijke situatie volgens Rijkswaterstaat, maar het is even niet anders. Tot 1 uur woensdag was de sluis gestremd voor de scheepvaart. Zo'n 14 zeeschepen konden hierdoor de Westerschelde niet op en af. Rijkswaterstaat kijkt nu of de kapotte sluisdeur zo snel mogelijk gerepareerd kan worden. Geen haltes meer in de dorpen, maar opstapplaatsen erbuiten. En vervoer dat je zelf moet bestellen, in plaats van bussen die rijden volgens een dienstregeling. Dat is in de notendop het nieuwe vervoersplan van de provincie. Maar veel enthousiasme is er niet. Er zal door het plan beter van het openbaar vervoer gebruik worden gemaakt en minder van de eigen auto. 47% van de ondervraagden geeft aan tegen te zijn. 32% is voor en de rest heeft geen mening. Op de vraag wat volgens de respondenten het grootste voordeel is van het nieuwe plan, geeft 54% van de ondervraagden aan dat er een einde komt aan de lege bussen die nu nog door de provincie rijden. Het grootste nadeel is volgens 83% dat het werken met een app met name voor oudere mensen een struikelblok wordt. De doorgaans kritische reizigersorganisatie Rover heeft begrip voor de versobering. Het is vaker zo dat als er dingen veranderen, dat er mensen voordeel van hebben en dat er mensen nadeel van hebben. En de laatste groep die laat zich natuurlijk duidelijker horen dan de eerste groep. Dat is met wel meer veranderingen zo geweest. Maar wij kijken niet alleen naar de reizigers die nadeel hebben. We vinden natuurlijk wel dat dat niet te erg mag zijn. Dus als dat zo is, dan moet er echt wel wat tegenover staan. Maar het is niet zo dat we daarom vinden dat het helemaal niet door mag gaan. Want volgens Spaander is de huidige situatie, waarin er veel lege bussen buiten de spits door Zeeland rijden, op termijn niet houdbaar. Ik zit zelf ook heus wel eens in een bus waarvan ik denk, nou. Je denkt, het is wel moeilijk om dat te handhaven. Sta je nou met een Kamerlid te debatteren of met een woordvoerder van de regering? Beetje uitleg geven over hoe de regering het allemaal bedoeld heeft. Felle kritiek in de Tweede Kamer donderdag op CDA-Kamerlid Jobe van den Berg uit Goes. Het debat ging over de partijgenoot van Van den Berg, minister Hugo de Jonge. Hij zou gelogen hebben over zijn aandeel in de mondkapjesdeal met Siewert van Lienden. Volgens veel partijen nam Van den Berg het veel te veel op voor de minister. Maar dat is nog wat anders dan dat meneer Klaver suggereert dat allemaal bewust is gebeurd en met opzet. En nu gaat u mij hier vertellen dat het allemaal goed bedoeld was, dat de intenties niet verkeerd waren. Hoe weet u dat? Hoe weet u dat? Ga alsjeblieft zitten. Het is echt een schande voor de Tweede Kamer dit. Kinderopvangorganisaties in Zeeland luiden de noodklok bij het kabinet. Ze willen betere arbeidsvoorwaarden om het personeelstekort terug te dringen. En dat is keihard nodig, want de wachtlijsten zijn enorm. Kinderen van buiten BSO Wiedewij in Zierikzee merken er niks van, maar de kinderopvang zit flink in de knel. Uit onderzoek blijkt dat landelijk 82% een tekort aan medewerkers heeft. Op sommige plekken, ook in Zeeland, ben je al te laat met aanmelden als je zwanger bent. De wachttijden lopen op tot een jaar. Tekort aan personeel, het gaat maar door. Het ziekteverzuim is eigenlijk hoger dan ooit, met name vanwege de besmettingen en de quarantainegevallen. En je ziet de vraag naar kinderopvang alleen maar toenemen, want ouders willen meer aan het werk. En in feite, we hebben geen medewerkers om aan die vraag te voldoen. Dus dat is een hele ernstige situatie, want dat betekent dat je als sector, als Cribeo, weer met wachtlijsten moet gaan werken. En als er niks verandert, dat de sector op slot moet. Bluff bestaat 30 jaar en dat viert de band dit weekend met 2 concerten in de Ziggo Dome in Amsterdam en met een nieuw album, Polaroid. Een terugblik op 30 jaar Bluff. Het voelt gek genoeg toch niet als 30 jaar. Ik weet niet wat dat is. Ik wil niet zeggen dat ik het gevoel dat ik net begonnen ben, want dat is ook weer niet zo. Maar 30 jaar is wel een beetje een raar getal in dit verband. Dat je dan, weet je wel, dat waren vroeger alleen maar bands zoals de Stones en de E-Ring en de Dijk, weet je wel, die langer bestaan dan wij. Maar we beginnen wel een beetje in die groep te vallen nu en dat is een raar idee. Wij hadden vrij snel wel door dat we liedjes konden maken. Ik denk dat we daar eerder al bekwaam in waren. Dan ze spelen. Ja, wij waren best wel behoorlijk beperkte muzikanten. Dus in die zin vind ik eigenlijk, ik heb het eigenlijk altijd een rotnaam gevonden. Eigenlijk al vanaf vrijwel het begin, Bluff. Maar ja, als je eraf vast zit, zit je eraan vast. Maar toch vind ik nu,
als je er dan nu na 30 jaar op terugkijkt, dekte het wel de lading. Want we konden eigenlijk niet zo goed spelen. Het was geluk en een goed liedje. Wij vonden dat een goed liedje, maar wij zagen het niet echt als single. Nee, want wij wilden onszelf natuurlijk eigenlijk veel meer profileren als een rockband. En ja, Liefde uit Londen is nou niet bepaald een rocknummer. Dus in die zin kwamen we ook voor ons eigen gevoel een beetje niet helemaal representatief over op het publiek. En het heeft ons wel een aantal platen gekost voor we dat een beetje hebben kunnen rechtzetten. Iemand verliezen is altijd een soort van scharnierpunt. Je hebt het leven ervoor en het leven na die persoon. Nou, dat gold voor ons precies zo. Alleen, ik heb mezelf wel altijd... Ik heb ons gelukkig geprezen dat wij de mogelijkheid hadden om daar een vorm aan te geven. Dus wij zijn Blauwe Ruis gaan maken. En hebben daarmee eigenlijk een soort van monumentje voor Chris opgericht. En in één moeite door een soort van doorstart gemaakt met een nieuwe drummer, die inmiddels dus 21 jaar bij ons zit. Daar hebben wij, dat is de beste keuze die wij in het leven ooit hebben gemaakt, is voor Norman kiezen. Dat we Norman Boning gebeld hebben. Ja, dat was een heel goed idee. Het is een slechte seks. Een ingewikkeld huwelijk met af en toe goede seks, af en toe slechte seks. En dat laatste, daar moet je dan maar weer doorheen zien te komen. Maar wat ik zeg, die liefde en vriendschap voor elkaar, voor het werk wat eigenlijk helemaal geen werk is. Want zo voelt dat eigenlijk heel vaak niet. Ik verbaas me dagelijks over... jeetje, wij worden hier ook nog voor betaald, weet je wel. En het is het allerleukste om te doen voor ons. En dat waar we goed in zijn geworden, in elk geval. Dat moet je maar aan de muziekcritici vragen als we dood zijn. Want ik vind ook niet dat je het groter moet maken dan het is. Ook zeker niet kleiner. We zijn ook heel trots op wat we gemaakt hebben en op ons repertoire. Maar het is ook maar een beetje gewoon popmuziek, ja. En tot zover het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Zometeen weer het laatste nieuws van vandaag. Nog een hele fijne avond en tot morgen.